Helaas is het een te grote lemme om, denk ik, op een kleine harlekijn als ik af te schuiven, al dus de 26-jarige Joost Klein tegen de aanwezige pers voorafgaat aan nieuw Rovillien-concert in Avas Live in Amsterdam. Als ik een wereldleider was, zou ik al lang wat hebben gedaan, hoop ik. Gaat Joost Klein het Songfestival boycotten? Nee, ik heb al geboekt, jo. Ik heb al contracten ondertekend, vertelt hij. De transfer gaat gewoon door. Onder andere na je Amhali, na Zedin Ramsinase, Wali Ben-Berek, Jerry Afrivië en Tofik Dibi smeekten Joost Klein om niet mee te doen aan het Eurovisie Songfestival. Volgens de heren kan dat eerst niet, omdat Israël momenteel genocide zou plegen. Terwijl de voorbereidingen van het Eurovisie Festival in volle gang zijn, voert een van de deelnemende landen, Israël, een genocide uit op 2,3 miljoen Palestijnen, al 17 jaar opgesloten in Gaza, hongert hen moedwillig uit en houdt alle grenzen voor hen gesloten, staat in de brief. Ook zien we een verwijzing naar het lied van Joost Klein, Europapa. In het nummer citeert de zanger zijn vader. Het is een wereld zonder grenzen, zingt de man. Daarop reageerden de schrijvers van de brief. De utopie van je vader bestaat niet voor Palestijnen. Israëls regime van militaire bezetting, nederzettingen, kolonialisme en apartheid gebruikt het Eurovisie Songfestival jaren en jaren uit schaamteloos als onderdeel van de officiële brand-Israël-strategie. Volgens de schrijvers van de brief probeert het mensenrechten schendingen, oorlogsmisdaden en apartheid te verbergen nacht en mooie liedjes over eenheid, inclusiviteit en diversiteit, koekoek.